hartstikke keurig, hè? Mooi. En het is een echte vent, het 2 bandjes. Dat is een echte vent. Beste dokterspraktijk tussen Dieken en Veenen in Droegeham had het op dit stuit smoordrok. Vanwege het blauwtongvirus dat om hem heen slacht. Maar ook de coronatijd, waarin een soort mensen een huisbest onskaften, werkt het nog terug. Nou, we gaan zeker in coronatijd en na coronatijd echt wel moeite gaan om dierenartsen te krijgen. Gelukkig, mij mezelf gelukkig prijzen dat we wat meer dierenartsen in dienst hebben. Maar dat had echt heel moeilijk geweest, omdat er bij corona werd de vraag naar dierenartsen alleen maar groter. En er studeerden heel weinig aan. We beginnen het hoentje ook vaccineren, het is de ziekte van Weil en het is in parvo. Omdat er 9 weken oud is en dat er dan aan 3 weken, 12 weken oud is, dan moet er de laatste puppyvaccinatie gaan. Oh, een echte bikkel. Goed zo. Een jong team, met zelfs beste dokters die uit België oerkam binnen en Friesland, zorgt ervoor dat alle patiënten vlot hulp worden kunnen. De grootste uitdaging is vooral om het rooster rond te krijgen. Hè, dat je op alle momenten genoeg dierenartsen aanwezig gaat om al het werk te verzetten. Men wil uiteindelijk toch minder nacht- en jannetjenesten doen. En dat snap ik wel. Want dat is natuurlijk wel een belasting op je privéleven en op je gezondheid. En dat wordt wel steeds krapper. Op 4 oktober organiseert de praktijk in Droegeham een open dag om bezoekers te inspireren over haar werk. Wat ik zelf het mooist vind is dat er weer iets levends ter wereld komt. Dus dat nou mijn keizersnee koe is of mijn keizersnee hoen of dat je een schippenverlossing doet. Dat is het mooist. Dat je er toch even een beetje van zwoegen maakt. En dat het uiteindelijk dan toch wel lukt en alles leeft en is weer gezond. Hartstikke best. Hey, hoi. Hoi hoi.